Bij onze trainer van Belicia, meneer Lullis, 2-0 verlies hier. Terecht? Absoluut terecht. Ik denk dat wij geen schijn van kans maakten. Zij waren veel scherper, veel gretiger in de duels. Ze hebben ook, ik heb vorige week al gezegd, voor mij de beste reeks, de beste ploeg van de reeks, had ik vorige week al gezegd. Zij waren beter als Hoogstraten, vind ik. Dus zij waren eigenlijk kampioen, hadden moeten worden. Maar nu, via de eindronde, gun ik een heel veel succes nog. Ik denk ook dat zij dat moeten halen met deze ploeg. Ze hebben gestalte, ze hebben kracht, ze hebben snelheid. Ze hebben een mix van alles en ze hebben verdiend gewonnen vandaag. Ja, en onverwachts hebben jullie nog een herkansing nu woensdag op Lira Liersje. Ja, dat klopt. Die wedstrijd is er nu nog bijgekomen, dus nog een herkansing. Maar zoals je vandaag al ziet, ik denk dat onze ploeg is een beetje uitgeblust. Er zat nog weinig power in, weinig frisheid, duelkracht te weinig. Dus in de kopjes zal het vooral mentaal aspect moeten opgefrist worden de komende dagen, denk ik. Wie weet, de finale terug tegen Eendracht, hè? Nee, zover kijk ik niet. Nee. Laten we maar eerst woensdag zien wat dat geeft en dan kijken we wel. Maar voor ons moet ik zeggen, ons seizoen is nu al fantastisch geweest. Onverwacht eindronde ticket gehaald. Dus ik denk dat iedereen in Belze heel tevreden is bij Belicia. En wat er nu nog bij komt, ja, dat zien we wel. Maar het is niet van moeten. Het mag altijd natuurlijk. Als speler wil je altijd winnen. Maar de druk ligt er niet zo op als hier, denk ik. Oké, dankjewel en succes verder. Absoluut, jullie ook. Hè. Dankjewel. Hoffa komt die hoekschop hier op links trappen. Bosman kwam er niet aan. Nielis. Ho, ho, ho. Wat een doelpunt. Luc Nielis, niet te geloven. Ja, het is op een stelling. Hij maakte wondermooie doelpunten op een stelling. Kijk er ook nog maar eens naar. Veel commentaar hoeft daar niet bij. Hou alleen die man in het oog. Die gaat uithalen.